Ik heb water! Ik ben terug voor een nieuw seizoen gravelkoersen. Met een nieuwe ploeg, nieuwe kansen en een nieuwe mindset ga ik als regular Joe de strijd aan tegen de grootste namen in de gravelwereld. En ik neem jullie hier wederom in mee. Het volledige, eerlijke verhaal. Dit is Gravel Dreams seizoen 2. Oké mensen, voordat we beginnen, heb je je ooit afgevraagd hoezo zie jij er zo goed uit? Nou, dat komt omdat we eindelijk merch hebben. Eindelijk onze eigen merch. Jazeker, ik doe dingen 5 panels, shirts, truien, we hebben van alles. De manier om mij en het bedrijfje te sponsoren, koop merch. Heb je zelf ook nog wat aan. Zie je er eindelijk goed uit en verzorgd. Zie ik er verzorgd uit? Dat weet ik niet. Alright, op naar de video. Mensen. Ik zet even mijn fiets weg. Welkom in Girona, Spanje. Cycling capital of Europe, maar vooral gravelhoofdstad van de wereld. Als je iets met gravel te maken wil hebben, dan moet je hier wezen. En daarom ben ik er. Wat een luxe, hè? Top. Wat een leven. Voor een 10-daags trainingskamp, maar vooral om Santaval te fietsen. De eerste grote gravelwedstrijd van het seizoen. En nu zeg ik dat heel tof, maar eigenlijk is de eerste grote gravelkoers van het seizoen dit weekend. La Bescano Nina. Maar voordat we naar de koers gaan wil ik even eerlijk open een gesprek voeren over mindset. Vorig jaar heb ik mezelf heel erg ver gepusht om me te proberen te kwalificeren voor het wereldkampioenschap. Daarbij heb ik mezelf heel veel druk opgelegd voor een doel wat uiteindelijk dus niet realistisch bleek. En dat nam best wel veel negativiteit met zich mee. En dat wil ik gewoon niet. Er komt zeker druk van buitenaf. Er kijken genoeg mensen deze video's en die willen mij allemaal zien slagen of zien falen, laten we eerlijk zijn. Maar uiteindelijk ben ik de enige die mezelf druk oplegt. En daar wil ik anders mee omgaan. Ik wil er op een zo ontspannen mogelijke manier ingaan, zonder te focussen op uitslagen, op finishpercentages. Nee, plezier hebben in het fietsen moet vooraan staan. En die mindset heeft mij dit prille seizoen al genoeg opgeleverd. Dus dat gezegd hebbende, op naar La Bescano Nina. Ja, ik wist eigenlijk heel weinig van deze wedstrijd, totdat ik via bekende Daan Groosemans een berichtje kreeg. Hey, er is deze zondag hier ook nog een wedstrijdje van 100 kilometer. En ja, dat lijkt het je leuk om mee te doen. En nou, dat was niet echt volgens de planning van coach Michel, maar we gaan het gewoon doen. Ik zat erover na te denken, ja, je kan je heel erg druk gaan maken over Santaval, die eerste wedstrijd. Die wedstrijd is dan het allerlaatste stuk van mijn trainingskamp. Maar je kan ook al de zenuwen deels weghalen en alvast een wedstrijdje fietsen. En dat ga ik dus doen. La Bescano Nina. En eigenlijk best wel pittige koers. 100 kilometer lang met bijna 2000 hoogtemeters. Een unit van een klim in het midden en echt een heel slecht parcours. Het was mega modderig. Het wordt een hele mooie dag, maar het is nu nog ijskoud. Way underdressed. Oké, het is in Bescano. 10 kilometer fietsen. Zien jullie daar. En als je denkt dat er weinig goede namen aan de start stonden, dan had je het helemaal mis. Want er deden toch wel een kleine 200 man mee. Wie deed er allemaal mee, jongens? Chet Hega, Hugo Dreschou, Daan Groosemans, Piotr Havik, Petter Vakoc, oud-ploeggenoot. En al een heel ander blik met profs. En ik mocht ook starten. Ik had er helemaal niet over nagedacht. Echt heel last minute ingeschreven. Maar we stonden er. De wedstrijd begon met een klim van, ik denk 2 kilometer, die heel steil was. En ja, ik wist gewoon dat als ik helemaal voorin start, en dat kon, want ik mocht vooraan starten, dan zit ik er misschien nog wel bij op het laatste. Ik startte echt als eerste wiel aan de klim.
Toen dacht ik, oh ja, daar kan ik me mooi er doorheen laten zakken, maar niks van dat. En ik zat best goed, jongens. Ik zat echt goed. Het voelde goed vanaf het begin, maar ik moet wel extreem hoge wattages trappen om bij deze groep te blijven. En bovenaan de klim hing ik er nog soort van bij. Ik denk in positie 20. Hing ik erbij. Ik denk dat... net niet. Laten we eerlijk zijn. Net niet. Vlak voor de top wordt er een stevige versnelling geplaatst, omdat je direct een onverharde afdaling in gaat. En ik mis, omdat ik gewoon eigenlijk net niet harder kan, net de aansluiting. Ja, en daarna duik je een soort van technische afdaling in en toen begon de chaos. Klein stukje afdalen en het laatste stuk van de klim hier is onverhard. Het is hier super steil, heel smal. Het wordt ingehaald door een paar jongens die duidelijk ietsje minder behendig zijn. Ik kom in het gedrang, ik moet heel even van de fiets af en ik zie de eerste groep voor mij verdwijnen. Oké mensen, de fundamentals. Verzekeringen. Heel belangrijk. We verzekeren alles. Je hebt de aansprakelijkheidsverzekering, je hebt de inboedelverzekering, je hebt een reisverzekering. Maar hetgene wat je het allermooiste vindt, als je deze video's kijkt, je fiets, verzekeren we massaal niet. En dat is super dom. Want dan ga je een keer op je plaat en breek je fiets in twee. En dan heb je zelf niet alleen pijn, maar je portemonnee nog veel meer. Maar er is een oplossing en die oplossing heet LACA. De collectieve fietsverzekering voor de amateurwielrenner die net even wat meer zoekt dan zijn gemiddelde polis. Want bij LACA is je fiets verzekerd tijdens wedstrijden, trainingen, fondo's en groepsritjes in het binnen- en buitenland. Ook bij diefstal. En het wordt nog mooier, want LACA is een collectieve fietsverzekering. Elke maand wordt de totale schadelast verdeeld over alle leden. Met een vaste bovengrens, geen paniek. Dat betekent dus dat als er minder schade wordt gereden, dat iedereen ervan profiteert. En dat is vet mooi. En dit is nieuw. Je fiets is tegenwoordig zelfs verzekerd tijdens officiële KNWU en UCI-wedstrijden. Dus licentiehouders, weet wat je te doen staat. Dit is een hele belangrijke. Alle gravelaars, iedereen die wedstrijden fietst, je weet wat je te doen staat. Kies je dekking en bereken je premie via laka.co/douwedoetdingen en krijg van mij met de code DOUWEDOET de eerste 30 dagen gratis. Ik herhaal het nog een keertje, laka.co/douwedoetdingen voor de eerste maand gratis. Terug naar de video. Jongens, het had geregend de avond van tevoren. Het lag allemaal een beetje modderig. Mensen worden daardoor een beetje bang, maar ik had een geheime wapen. Je ziet het al achter mij. Ik ben helemaal om. Ik ben een believer. Thunderbirds. Mountainbike-banden in mijn gravelfiets. Nou, daar ga je me het hele seizoen over horen, jongens. Sorry, maar ik ga hier het hele seizoen over praten. Dit heeft mij zoveel goed gedaan. Ik had zoveel extra controle, confidence op de fiets door die banden onder andere, dat ik mij niet minder voel op technisch vlak dan de renners om mij heen. Chad Haga zit ook in deze groep. En ik weet dat als ik Chad Haga kan blijven volgen, dat ik een kans maak om weer terug voor in de wedstrijd te komen. Maar dan moet alles nu wel goed blijven gaan. En door de grote hoeveelheid obstakels op de weg is dat makkelijker gezegd dan gedaan. Ik zie in de verte dat Chad Haga is weggereden uit deze groep in de afdaling en ik weet dat het nu of nooit is. Ik moet deze jongens voorbij en een demarrage plaatsen, want anders kom ik nooit meer voorin. Het is nu of nooit. Ik wacht heel even af, zeg sorry tegen Gabo Gurmai en ik ben er vandoor. En heb eigenlijk binnen een paar minuten ook gewoon het gat gedicht naar wat ik toen dacht de eerste groep was.
Alleen op het moment dat ik aansluit, zie ik eigenlijk geen bekende. Ik zie geen Daan Groosemans, die toch echt voorin zat. Ik zag geen Hugo Drechou. Ik zag geen Petter Vakoc. Nee, dit is de tweede groep op de weg. Dus we zijn er nog niet. Er is werk aan de winkel. Maar ik voel me echt goed. En met mijn mountainbikebanden kan ik op deze slechte strook vrij gemakkelijk langs de groep en in een goede positie door het allerslechtste stuk van de modder heen. En zo zijn we opeens met een minigroepje. Op jacht naar de kop van de koers. Ik zou niet liegen, ik doe echt een jasje uit in deze eerste 20 minuten van de koers. En op dit stukje vals plat naar beneden, waar ik het echt best wel lastig heb om in de wielen te blijven zitten, zie ik een wel heel bekend wit stipje in de verte. Petter Vakoc, mijn oude ploeggenoot van Team Last Dance, rijdt daar. En ik weet, als ik bij hem zie te komen, samen met Chet Haga, dan komen wij sowieso terug voorin. Dus ik demareer van achter uit dit groepje om naar Chet Haga en Petter Vakoc toe te springen. En dat lukt. En de samenwerking is snel gevonden. Een Petter die kan dalen, daar word je doodsbang van. Maar ja, hey, dit was er nodig. En op deze manier komen wij gewoon daadwerkelijk terug in de wedstrijd. En wij zijn teruggereden naar de eerste groep. En toen zat ik, jongens, in zo'n wedstrijd, hè, dit is echt wel een grotere wedstrijd, zat ik gewoon mee in de eerste groep. Wat? En wat doe je dan, hè? Want je weet, ja, we zijn weg. En ik gewoon niks doen, zo min mogelijk doen. Ik heb volgens mij ook geen beurtje op kop gedaan. Ik ben erbij. Ik ben blij dat ik erbij zit. En collega Daan Groosemans had nog een normale trui aan als ultimate flex. Zo, ik doe niet aan aero. Ik ben zo sterk, dat maakt me allemaal niet uit. Je mag ervan vinden wat je vindt. Jongens, een parcours was technisch, hè? Dit was echt wel een technisch parcours. Hier in Spanje, hier in Girona, fietsen is sowieso technisch. Nee. Moeilijke afdalingen, losse stenen. Goed uitkijken wat je doet. Dat was een klim van een half uur. Eigenlijk was alles tot nu toe de warming-up voor deze klim. Hier wordt de wedstrijd beslist. De klim van Santa Coloma. 11 kilometer, maar 4% gemiddeld. Maar dat vertekent een beetje, want er zitten 3 afdalingen in. Hij is nooit heel steil. Het is een prachtig mooie klim. Maar iedereen moet uiteindelijk hier zijn eigen tempo rijden. Maar we begonnen aan die klim. En ik ging mijn eigen tempo rijden. Ik koos 370 watt in het begin. Dat is best wel hoog. Dus dat kon ik niet de hele tijd volhouden. Maar op mijn eigen tempo naar boven gereden. Ik ga niet proberen mee te rijden met de jongens voorin, want die rijden gewoon 400 watt omhoog. Of in ieder geval 5,5, 6 watt per kilo. Dat kan ik niet. In ieder geval niet voor een half uur. En je komt boven. Ik was toen wel gewoon op achterstand gereden. Dat was mijn... zo goed ben ik nou ook weer niet. Dus mijn bidon was uit mijn fiets gevallen. Een beetje onhandig, hè. Een beetje onhandig.
Ja, dus ik heb mijn bidon was bovenop de klim was een voedingspunt. Bidon daarbij gevuld. Ik heb even geplast. Gewoon gestopt. En de afdaling ingegaan. Toen kwam er een groepje aan van achter. Ik dacht, dit zijn wel snelle jongens. Allemaal Spanjaarden, dus ik kon er geen woord van verstaan. En toen kwamen we op het vlakke. En toen werden er kopbeurtjes gedaan. En ja, sorry jongens, maar dat was gewoon niet hard genoeg. Wil je nog wat doen in de wedstrijd, dan is dit niks. 300 watt op kop rijden, dat doe je maar in je groepsritje. We zitten in een wedstrijd. Dus daar was ik niet heel erg van gediend. En ik zag 10 seconden voor mij zag ik Chad Haga rijden. Die was dus zijn eigen tempo gaan fietsen. Ik dacht, daar spring ik gewoon naartoe. En zorg ervoor dat niemand van deze groep meegaat. Dus daar naartoe gereden. Kwam ik bij Chad Haga, nummer 2 van Unbound, vorig jaar. En, Dus ja, ik naar naartoe gesprongen. En dan kwam ik bij Chad. En dan Chad zei, nee, ik ben zo kapot, ik kan echt niet meer. Oh jee. En dan zei ik, ja, maar die groep daarachter, die willen niet rijden. Toen zei hij, oh, you don't need them. En toen dacht ik, nou, dan moet ik me nu bewijzen. Als Chad Haga dat zegt, dan moet ik dat doen. Dus daar heb ik het gaspedaal erop gehouden. Ben ik gaan rijden in mijn eentje. Ik wist niet hoe lang we nog ongeveer moesten, maar dat bleek nog een uur te zijn. Dus ik heb het laatste uur helemaal in mijn eentje gefietst. En doorgereden als een bezetene. En daarin zag ik ook een hele grote switch met wedstrijden die ik hiervoor heb gereden. Ik kon de hele tijd kracht blijven leveren. Ik kan gewoon beter koolhydraten opnemen. En ik kan het ook beter vasthouden. Ik had ervoor toch echt moeite mee om genoeg koolhydraten binnen te krijgen. En dat lukt me nu gewoon beter. Dus ik leverde geen kracht in. Dit was een wedstrijd uiteindelijk van 4 uur. En ik heb 4 uur echt kunnen boren. En zo vroeg in het seizoen was ik daar heel trots op en heel blij mee. De hele tijd achterom blijven kijken van waar zijn ze, komen ze er al aan. En ze kwamen er niet aan. Ik kwam alleen over de streep als 9e. Top 10. Alweer. 3e keer op rij. Nou mensen, goed. Ja, het ging gewoon hartstikke goed. Kijk nou, wat een gebeuren. Ik ben kapot. Wacht, we moeten aan de kant. Een chaise longue. Nee, het was hartstikke leuk. Ging echt super. Douwe wordt 9e. Hey! Nou, 9e met dit veld. Echt wel blij mee. De hele wedstrijd goed gevoel gehad. Echt, de hele wedstrijd goed gevoel. En nu wil ik eten. Het was toch een wedstrijd van bijna 4 uur, hè? Jeetje. Nee, dat is lang weg. Echt leuk. Het was echt veel leuker dan ik dacht. Vanavond uit eten. Dit gaat wel anders dan vorig jaar. Het gaat wel echt beter. Totaal geen bekende wedstrijd, maar hier ben ik wel heel blij mee. En ja, het is hier ook gewoon zo relaxed. Ik ben hier een hele week geweest. Ik ben hier 10 dagen om te trainen. In de 6 dagen was mijn vriendin hier ook mee, Marije. Wij hebben heerlijk samen kunnen ontspannen. Doris, ons zoontje, die was bij opa en oma. Voor het eerst in jaren samen meer dan een weekendje met z'n tweeën geweest. En ik krijg ook echt wel heel veel zin en zelfvertrouwen naar Santa Val toe. Kijk, en dan beginnen die zenuwen ook weer, hè. Er staan bij Santa Val 160 man elite aan de start. Ik ben dus één van die 160 man. Dat zijn er heel erg veel. Heel gravelprof Europa is hier. Dus ik ga er compleet zonder verwachtingen in. Als ik veel vechten voor mijn plekje op die dag, dan gebeurt dat. Maar als ik daarin blokkeer en het komt er niet uit, dan komt het er niet uit. En dan is dat helemaal prima. En die mindset wil ik graag bewaren. Eerst even een paar dagjes genieten. Laten we dat maar even doen.